naar de IBOP kijken. Samen doe ik dat met collega Hergen van Hal. Mijn naam is Corrie Raven. Wij wensen de deelnemers allemaal heel veel succes. En wij gaan beginnen met nummer 1. Hardy van de Generaal. Gereden door Corina van der Bunt. Corina, heel veel succes.
Zo. Wij hebben gekeken naar nummer 1, Harry van der Lietse generaal. We kregen direct een mooi begin met de eerste combinatie. Een paard met heel mooie houding, heel veel balans. Veel zwang in het lichaam. De stap geven we een 6. Daar moet hij juist wel wat meer lichaamsgebruik hebben. Hij is wel zuiver van tact, maar iets afgepast in zijn passen. Draf, veel techniek in de benen, veel zwang, mooi opwaarts. Voor de galop ook mooi in balans, waarbij opvalt dat de linkergalop nog iets mooier is dan de rechter. Voor de draf geven we een 8, voor de galop een 7,5. Houding balans een 8, souplesse 7,5, vermogen tot schakelen een 7,5. Impuls een 8, een eind totaalscore van 82. En dan vervolgen we het programma zo direct met Fenna DB. We wensen Lisanne heel veel succes.
Goed, dat was de proef van nummer 2, Fenna DB. Voorgesteld door Lisanne Veenje. Nou, Lisanne, je had je handen vol eraan vandaag. Het paard deed wel knap zijn best, maar had nog wel echt last van spanning op de omgeving. En bleef echt wel wat geïmponeerd door... Als het een klein beetje meer tot ontspanning komt, is het wel een heel mooi silhouet. Alleen zou je willen dat hij zich iets meer loslaat, ook gedurende de proef, om de basisgangen gewoon nog beter te kunnen beoordelen. Dat hij zich iets meer loslaat en iets meer laat bewerken. En dan met name het galopperen is daarin nog echt heel groen. Dan zou je willen dat hij meer in balans en meer gedragen blijft. En ook gewoon rechter blijft, dat hij niet zo lijkt dat hij naar binnen valt en ja, daardoor uit balans is. Dus dat is voor nu wel jammer dat hij die spanning hield. Krijgt de volgende punten. Stap een 6,5, draf een 7, galop een 6, houding balans een 6, souplesse 6,5, schakel een 6, impuls een 6. Komt ermee op een totaalscore van 69,5 punt. Het volgende paard in de baan is nummer 3, Winky M. Wordt voorgesteld door Ria van Wier. Ria, als je zover bent, kun je beginnen met de proef. Succes.
Goed, wij hebben gekeken naar de verrichting van Wiki M, gereden door Ria Wier. Ria, we willen jou een compliment geven voor het netjes opleiden van het paard. Is heel sympathiek voorgesteld, mooi in balans. De stap toont u ruim voldoende ruimte. Goed door het lichaam, mag iets meer uit de schouder gaan stappen. In de draf blijft het achterbeen te veel achter het lichaam. Zou meer buiging in het achterbeen mogen hebben om meer tot dragen te komen. De galop is heel mooi opwaarts, heel goed in balans. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 7, de draf een 6, de galop een 8, houding en balans een 7,5, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 78,5. Dan is onze volgende combinatie is Ilja van der Anerveen, gereden door Annemieke Straaier. Annemieke, als jij het zover hebt, mag je starten. Succes!
Hebben we gekeken naar de proef van nummer 4. Ilja van de Aanevaart, voorgesteld door Annemiek Straaier. Annemiek, fijn voorgesteld. Wij vinden dat je hem voor een 4-jarige ook al heel fijn technisch voor elkaar hebt en dat het paard zich heel fijn laat rijden. Je kunt hem mooi actief voorwaarts voorstellen en hij kan dat ook in balans houden en verwerken, wat een heel mooi beeld geeft. Voor hogere punten zouden wij willen dat hij voor nu nog resoluter is in het achterbeen en gewoon nog meer vanuit het achterbeen blijft schakelen. Dus nog meer buiging houdt in het achterbeen. Verder heeft het paard veel techniek en ruimte. Ook in het stappen vooral erg veel ruimte. Maar ook daarin kan hij nog sneller vanuit het achterbeen reageren. Dat hij daarin niet trager wordt en ruimer als jij er aan zit. Maar dat hij daar ook nog makkelijker blijft schakelen. We geven vandaag de volgende cijfers. Stap 7,5, draf 7, galop 7. Houding balans 7,5. Souplesse 7,5. Schakelen 7. Impuls een 7. Komt ermee op een totaalscore van 79,5 punt. Het volgende paard in de baan is nummer 5, Hedwig van de Hinderwente. Wordt voorgesteld door Yvonne Liefdink. Yvonne, wat ons betreft kun je beginnen met de proef zodra de baan vrij is. Succes!
Wij hebben gekeken naar de verrichting van Hedwig van der Hinderwinter, gereden door Yvonne. Yvonne, wat vonden wij ervan? Wij vonden een paard dat een heel constante draf loopt. Wat wij wel vinden dat hij in het draven moet hij gewoon vanzelfsprekender het drafritme aan willen houden. Wij vinden dat je daar best wel voor moet werken. En dat hij daarin ook gewoon gemakkelijker moet kunnen schakelen. Want als jij gewoon draaft, dan hebben we eigenlijk gewoon wel een mooi draaf met heel mooi trit in de benen. Maar het schakelen daarin, dan is hij moeilijk om van ritme te veranderen. De stap stapt heel consequent met achterbeen, goed trit in het achterbeen. Mag nog wat meer lichaamsgebruik hebben, geef hem daarbij ook wat meer lengte in de hals. Komt verder goed door. De galop is nog wat groen, heeft wat moeite met de balans en is dan soms ook nog net even te loperig. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 7, de galop een 6, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 74. Graag gedaan. Oh ja. De volgende combinatie die we zien is Indie C van de Weide Wormer, gereden door Ingeborg Klooster. Ingeborg, als jij het zover hebt, gaan we starten.
Dat was de proef van nummer 6. Indy C. van der Weide-Wormer, voorgesteld door Ingeborg. Ingeborg, met name in het draven, echt heel mooi beeld. Heel lichtvoetig, mooi naar boven. Ook mooi open in de aanleuning en het lijkt gewoon heel erg vanzelf. Dus daar werden wij wel heel erg blij van. Ook het gemak waarmee het paard gewoon de proef doorloopt in het draven. In het galopperen missen we dat nog iets. Daar moet je hem nog iets te veel helpen. En heeft hij meer moeite om zichzelf te blijven dragen. Blijft wel mooi naar boven. Het beeld is wel mooi, maar zo lichtvoetig als hij in dat draven is. Zo zouden we met dat galopperen ook iets meer willen zien dat hij wat meer blijft rollen. Stappen fijn, ruim. Kan daarin nog iets meer door het lichaam. Werd wel beter aan het eind van de proef. We geven vandaag de volgende cijfers. Stap 7,5, draf 8,5, galop 7, houding balans 8, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls 8, totaal score 84,5 punt. Volgende combinatie in de baan is nummer 7, Itty Hinke van de Mersken. Wordt voorgesteld door Jantien Slingerland. En Jantien, wat ons betreft kun je beginnen met de proef. Succes!
voorgesteld door Tina Slingerland. Ja, Tina, wij vonden paard gewoon heel sympathiek voorgesteld. We hebben een paard waar we wel van moeten zeggen, hij is goed voorwaarts voorgesteld. Maar wij willen eigenlijk zowel stap, draf, galop, wat meer lichaamsgebruik zien. En gewoon een sterker ondertredend achterbeen. Hè? Wat meer buiging in het achterbeen. Want waar wij gewoon even wat missen in de proef, dat is de souplesse in al de 3 de gangen. En gewoon het vermogen tot schakelen, daar heeft hij gewoon nog even wat moeite mee. En het is, we zien wel momentjes als jij daar even een keer wat meer eraan gaat rijden, dat het er wel aan zit te komen. Maar daar moet nog even voor dit moment op door worden getraind. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 6,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, 7 voor de galop, 7 voor houding en balans, 6,5 op souplesse, een 6,5 op schakelen, impuls een 7,5, totaal score 74,5. Dan gaan we kijken naar de volgende combinatie. Dat is Duke van de Kippenburg, voorgesteld door Lisanne Venje. Lisanne, als jij het zover hebt, gaan we starten.
Dat was de proef van nummer 8, Juke van Kippenburg. Maar Lisanne heeft het op omdat het paard te veel spanning heeft. Wat inderdaad jammer is, Lisanne. Maar hopen als je er iets meer aan kunt rijden dat het wat makkelijker te beoordelen is inderdaad. Het paard heeft kwaliteit genoeg. Dus het zou fijn zijn als je hem gewoon iets minder groen hebt en iets meer eraan kunt rijden. Dan komt hij gewoon veel meer tot zijn recht. Nee, goed. Jammer. Oké, hebben we even een korte pauze en gaan we daarna door met de eerste deelnemer van de menproef. Zodra die klaar is, gaan we weer verder.
hand veranderen. Even op vast middendraad. F, X, H, hand veranderen. Even op vast middendraad. C, slangenvolter met 3 bogen. C, slangenvolter met 3 bogen. Tussen C en M arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap. D afwenden. D linkerhand. D afwenden. D linkerhand. Tussen K en H arbeidskracht. Tussen K en A arbeidskracht. Tussen
naar de verlichting met doortje van de wedstrijd. Voorgesteld door Agen. Een paard met heel veel houding, veel trit in de benen, mooi voorbeengebruik. Ook in de galop, gewoon rechter galop heel goed in balans, linker galop soms nog een beetje zoekende. Het paard geeft soms ook wat, nog even een beetje een groene indruk. Wat de moeilijkheid is, daar vallen we een beetje in de stap, van die is kort. Hij stapt ongelijk in het achterbeen en zoekt soms ook echt even naar de viertakt. Dus dat is erg jammer dat de stap vandaag, misschien door een stukje spanning, er gewoon niet uitkwam voor wat het moet zijn. Maar wel gewoon een paard wat zich gruwelijk mooi kan presenteren. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 4, de draf een 8, galop 7,5, houding balans een 7, souplesse 7,5, schakelen 7,5 en puls 7,5, een totaalscore van 75,5. Gaan we kijken naar de volgende deelnemer. Dat is Fjetje Mietske P. Voorgesteld door Jelmer Chardon. Jelmer, je mag zo direct starten als Agen de rijbaan heeft verlaten.
10, Fietse Mitske. Voorgesteld door Jelmer. Jelmer, mooi voorgesteld. Sympathiek beeld. Het paard heeft in het draven veel ruimte en balans. Veel gedragenheid. Alleen zouden wij van nature nog meer geslotenheid willen zien in het lichaam. En dat hij het achterbeen nog meer onder de massa kan plaatsen. En daarmee nog meer in het draven een beeld heeft wat bergop blijft. Al worden we wel blij van dit beeld. Maar dan heeft hij in het galopperen wel weer meer geslotenheid en meer achterbeen, meer techniek. Het stappen werd gedurende de proef beter. Maar wel een actief tredend achterbeen. In het begin ietsje terughoudend. Daarna meer door het lichaam en meer overstap. Krijgt vandaag de volgende cijfers. Stap een 7, draf een 7,5. Galop een 8. Houdingbalans 7. Souplesse 7,5. Schakelen 7,5. Impuls een 8. En komt daarmee op een totaalscore van 82 punten. 82 punten. Combinatie in de waarde is nummer 11. Sierra Salina AP. Voorgesteld door Udo de Haan. Udo, wat ons betreft kun je beginnen met de proef. Succes.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van Cida Chalina, gereden door Udo Haan. We zien een grootraamige merrie. Het achterbeen mag op zich nog wat actiever en wat directer toetreden. En het paard heeft ook iets moeite met zijn groot lichaam om het achterbeen heel direct onder te brengen in de draf. Het is gewoon op het moment dat er net wat meer activiteit wordt gevraagd, heeft de merrie gewoon nog moeite om gesloten te blijven en om dat achterbeen echt nog directer onder te laten treden. De galop is daarbij gewoon opvallend, vandaar doet hij het gewoon heel goed. En blijft hij meer gesloten, heel mooi achterbeengebruik. Het is een paard wat gewoon heel netjes en heel mooi in de houding wordt voorgesteld. Ook de stap heeft voldoende activiteit, voldoende ruimte. Wij komen tot de volgende cijfers. De stap een 7, de draf een 6,5, de galop een 8, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 7,5. Kijken we naar de volgende deelnemer, dat is Wende van der Zunne, voorgesteld door Henk Lammers. Henk, jij mag wat ons betreft starten.
Dat was de proef van nummer 12, Wende van de Sunne, voorgesteld door Henk Hammers. Henk, fijn voorgesteld, sympathiek beeld zo. Heel ijverig paard, met name in het draven kan de paard daarin echt goed uit de voeten. Hij heeft veel techniek in het draven, makkelijk schakelen, blijft naar boven denken. Het stappen, met name het eerste deel van de stap, was echt wel wat breekbaar. Had het paard nog iets spanning, wel handig gereden, want het laatste deel van de proef kwam het paard toch meer tot ontspanning in het stappen. Maar daarin moet hij nog meer door het lichaam en meer overstappen en lossigheid laten zien. Galopperen heeft het paard nog iets snelheid nodig, blijft nog wat vlug. We zouden willen dat hij iets meer in balans blijft in het galopperen. Blijft wel mooi in de houding, maar heeft nog moeite dan om daarin op eigen benen te blijven. Ook zo de galop in en terug naar de draf. Kan hij nog mooier gesloten blijven en zichzelf dragen. We geven daarom de volgende cijfers vandaag. Stap 6,5, draf 8,5, galop 7. Houding balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 8. Komt ermee op een totaalscore van 81 punten. Het volgende paard in de baan is nummer 13, Weltjen, voorgesteld door Hans Arends. Hans, als de baan vrij is, kun je wat ons betreft beginnen met de proef. Succes!
voorgesteld door Hans Arends. We zien een paard met een mooie houding, mooi voorbeengebruik. Wat we graag willen is dat hij zich net wat meer loslaat in de rug, meer losgelaten in het middenstuk. Dat het achterbeen nog meer kan ondertreden. Maar we willen het achterbeen ook net even dat hij directer zal ondertreden. In de stap mist hij ook wat lichaamsgebruik. Houdt hij een beetje, mag meer pasling te maken in de stap. De galop. Netjes in de overgangen. Vooral in de rechtergalop laat hij wel weer meer lichaamsgebruik zien. En we moeten gewoon wel de menner een compliment geven dat het paard gewoon keurig afgericht is en gewoon keurig voorgesteld wordt. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 6, draf 6,5, galop een 7, houding een 7, souplesse 6,5, schakeling een 7, impuls een 8. Geeft een totaalscore van 74,5. Onze volgende combinatie is Feitje van de Sunderlander. Voorgesteld door Age Okkema. Age, jij mag starten. Linkerhand. Linkerhand. 1, 2, 1, volgen. 1, 2, 1, volgen.
Dat was de proef van nummer 14. Feitje van een Zuiderleerne. Voorgesteld door Age. Age, veel trit en actie in het draven. Echt wel overtuigend. Heel mooie houding. We zouden in het draven nog wel willen zien dat hij in het verruimen meer ruimte maakt. In plaats van dat hij te veel naar boven gaat. Maar hij heeft echt wel veel over. En heel veel houding en kwaliteit. Galopperen rechtsom zie je ook wel dat hij vanuit het achterbeen blijft lopen. Maar algemeen is het galopperen nog wel groener en heeft hij meer snelheid nodig dan in het draven. Met name linksom, te weinig balans en heeft dan iets moeite met zichzelf dragen. Alleen stappen is echt, we hebben van begin tot eind echt ons best gedaan, maar hij blijft achter ongelijk vandaag. Dus dat is gewoon echt zonde dat hij het daarop laat liggen. En het galopperen kan dus beter, maar dat nekt hem niet. Maar ja, de stap is gewoon zonde, daarom de volgende cijfers, stappen 5. Draf 8,5, galop 7, houding balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7 en impulsen 8. Komt daarmee op een totaalscore van 78 punten. Zien we nu de baan inrijden, nummer 15, Hielkje van het Jaagpaard. Voorgesteld door Jelmer Chardon. En jammer als je zover bent, kun je beginnen met de proef. Succes!
Zo. Los laten strekken. F, terug op maat. F, terug op maat. F, in speellijnen. Tussen X en G. Halt houden en voeten. Hieltje van het jachtbeet. Een paard wat zich goed presenteert, mooi los door zijn lijf, denkt heel veel voorwaarts. Wij hebben in de stap is hij iets te gehaast en daardoor blijft hij wat kort in de paslengte. Hij stapt wel zuiver, maar als hij iets gelatener zal zijn, zit er nog wat meer ruimte in. Draaft gewoon heel gemakkelijk, mag gewoon in de overgangen dan nog wel even net iets directer toetreden in het achterbeen. Dat hij daar nog net wat sterker in, excuses, dat hij daar net wat sterker in wordt. De galop op zich, hij galoppeert gemakkelijk. Links zal hij zich nog iets meer mogen sluiten. Rechter galop laat hij zien dat hij dat wel doet, is de galop ook direct iets meer opwaarts. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, draf 7,5, galop een 7,5, houding balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7. Geeft een totaalscore van 77 punten. Dan verwachten wij zo direct in de baan Dennis C. Met Udo de Haan die een tuigproef zal gaan rijden.
X half houden. X half houden en blijven zo. Binnenkomen in trap op de rechterkant. Mooie stukjes. Nou, Mini en Maxi zijn weer uit de baan.
Dit was de tuigproef van nummer 16, Jersey C, voorgesteld door Udo. Heel fijn voorgesteld ook, Udo. Maar ja, met zo'n paard, als je alleen maar hele kleine correcties hoeft te doen om hem vooral een beetje tegen zichzelf te beschermen als hij te ijverig wordt en met zoveel kleine tempowisselingetjes die dat paard van nature heeft. Nou, dat is echt wel genot om voor te stellen, denk ik, maar voor ons ook een genot om naar te kijken. In het stappen blijft hij soms nog ietsje ijverig. Zouden we hem nog net iets meer gelaten willen zien, kan hij nog iets meer rust houden en daarmee meer ruimte en lichaamsgebruik tonen. Maar ja, dan is hij soms gewoon net iets te haastig door zijn go. Verder in de proef en in het tuig heeft het paard echt zoveel overtuiging dat wij de volgende cijfers geven. Stappen 7, draf voorbeengebruik 9, achterbeengebruik 8,5. Zweepmoment 8, houdingbalans 9, front 8,5, souplesse 8, impuls 8,5. Komt ermee op een totaalscore van 93 punten. Goed, kijken we naar de laatste menproef. Dat is een bijschrijving. Nummer 17, Hessel V van de Mietwijk. Een nakomeling van Jouwe uit de moeder van Dooitsen. Wordt voorgesteld door Age Okkema. En Age, wat ons betreft, kun je beginnen met de proef. Succes. C, linkerhand. C, linkerhand. E, terugvolgen. E, terugvolgen. F, X, H, hand veranderen. Enkel pas binnendraf. F, X, H, hand veranderen. Enkel pas binnendraf. C, slangenvolter met 3 bogen. C, slangenvolter met 3 bogen. Tussen C en M arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap. B, afwenden. E, linkerhand. Tussen K en A draf. Tussen K en A draf.
We hebben de laatste deelnemer voor vandaag is Hessel van de Midway, voorgesteld door Agen. Paard met veel houding, veel go. Even oppassen dat het tempo dan soms net niet te hoog wordt. Want dan gaat het wel iets te kosten van het zien van het achterbeengebruik en van de gedragenheid. Deze stap correct. Hij maakt voldoende ruimte. Kan op zich nog iets meer doorschrijden. Dus het galop mooi opwaarts houden. In de linkergalop heeft hij nog iets moeite met het schakelvermogen. We zien dat het rechts beter gaat. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 7 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 7 voor de galop, 7,5 voor houding en balans, 7 voor souplesse, 7 voor het schakelen, 7,5 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 79,5. Dus er zit de IBOP er voor vandaag op. Wij hebben er weer van genoten en op naar de volgende ronde. Hergen, bedankt voor de samenwerking. Treini, bedankt voor de secretaresse.